DAB Plus codeword van Joet is... Autoradio. We gaan in 8 karspelen. Tietsjerkstra deal en Dantuma deal West om die fantastische DAB Plus digitale bouwradio's voor te gaan. En de laatste, deze, die gaat naar Noord-Friesland. En om precies te wijzen, in Metselwierbewe. Nou goeie. Ik ben op zoek naar Frederica. Nou, dan treffen we die hier mooi even. We hebben dus de Skofkelien een codeword appt. Wist dat woord nog? Antenne? Helemaal goed. En wat koest winnen, wist dat nog? Nee, dat weet ik net meer. Ik zal het je vertellen. Een digitale bouwradio om RTV NOF via DAB Plus te ontvangen. Dat vindt hij super. Waar is hij? Oh man, hè? Mijn mansje. Van de week een naam jongen even op online. Ja. Doe een stapje met ziekje, want deze is voor jou. Nou, hartstikke En mooi. weet u correct om bent in vrouw. Ja, nou, denk een water. Hey. toch? Ja, bedankt. Waar komt het te staan? Ik neem moeder maar hen. Wil ik nog één ding van je weten? Welke zender zet er het eerst op? TV NOF, hè? Zou jij dat wat gedaan? Nou, Lokwijske! denk een water. Hey, bedankt. Lokwijske! Geweldig. Nou, Ja, jongen, super. jongen. Heel mooi bed. Mooie prijs. Helemaal ding. Je moet thuis komen, of net? Ja, dat is mooi thuiskomen. Ja.